Duurzaamheid is erg belangrijk. We zijn ons steeds meer bewust van onze verantwoordelijkheden tegenover de natuur en onze medemens. Mensen zoals Greta Thunberg zijn hier zichtbare figuren in. Dus als wij aan duurzaamheid denken, dan denken we niet meteen aan plastic. Toch zouden we plastic juist wel moeten associëren met duurzaamheid. Denk bijvoorbeeld aan het gebruik van plastic kratten voor je boodschappen. Waarom dat zo is, gaat Ludo Gielen van Schouler Alibert ons meer over vertellen. In de fast-moving consumer world zijn er heel veel goederen die verpakt moeten worden. Er zijn handheld containers en bulk containers. Klapkratten die horen bij de handheld containers. Ze dienen eigenlijk om de goederen te transporteren, op te slaan en te beschermen. Klapkratten hebben ook het voordeel dat ze 250 keer opnieuw kunnen gebruikt worden. Ze zijn dus returnable in plaats van eenwegverpakkingen en goed voor het milieu. Zowel de consument, het distributiekanaal, de retailer als uiteindelijk de growers, de boeren, willen naar herbruikbare verpakkingen gaan om het milieu te beschermen. En de producten, fruit en groenten, die eindigen uiteindelijk veel verser bij de retailer en de consument. Last but not least, herbruikbare verpakkingen in plaats van eenwegverpakkingen is heel goed voor het milieu. Verpakkingen zijn ontwikkeld om aan verschillende eisen te voldoen. Dus er is een grote tweeverdeling in food safety en voor algemeen gebruik. Voor food safety kun je denken aan groente en fruit, broodverwerking en dergelijke. Dus waar het product in contact komt met het krat. Er zijn 3 soorten kratten. Nestbare, stapelbare en klapkratten. Nestbare kratten zijn kratten die je zowel kunt stapelen als kunt nesten. Stapelbare kratten stapelen bovenop elkaar en genereren weinig logistieke voordelen. Denk daarbij aan een bierkrat. Klapkratten hebben de hoogste logistieke voordelen in de keten, want ingeklapt kunnen er veel meer kratten terug in het logistiek proces dan heen. In de fabriek worden klapkratten gemaakt. Klapkratten worden gemaakt middels een spuitgietmachine en een geautomatiseerde assemblage. Naast eigen ontworpen producten worden er veel producten in samenspraak of in opdracht van klanten gemaakt. Deze customized producten vinden we terug in automotive en retail en in food en beverage toepassingen. Interessant om te zien hoe het eraan toe gaat in een fabriek dat allerlei soorten verpakkingen produceert. Zoals we net hebben kunnen zien bestaan er niet alleen de standaardverpakkingen, maar wordt er ook gekeken naar innovatieve oplossingen voor verpakkingen die aan specifieke eisen moeten voldoen. Hoe dat precies in zijn werk gaat, daar kan Jan de Witte ons meer over vertellen. Elke sector is in principe uniek en heeft zijn eigen specifieke noden en uitdagingen. Dat geldt dan ook voor de verpakkingen die ze gebruiken en de logistieke oplossingen naar waar zij op zoek zijn. Maar of het nu gaat om een geautomatiseerd distributiecentrum, een farmaceutisch, cosmetica of agrarisch bedrijf, allemaal hechten ze meer en meer belang aan meer duurzaamheid en het terugdringen van hun ecologische voetafdruk. Dat is een bewustzijn dat zeer sterk leeft. Het werd eigenlijk op het laatste World Economic Forum door de CEO's van de 250 werelds grootste bedrijven ook als gezamenlijke doelstelling onderschreven. De herbruikbare plastic verpakkingen bieden een oplossing voor deze specifieke sectorgebonden noden, maar door hun langere levenscyclus ten opzichte van bijvoorbeeld hout of karton dragen zij ook meer bij tot meer duurzaamheid. Het is de functionaliteit en duurzaamheid die met andere woorden mooi hand in hand gaan. Een mooi voorbeeld van een sectorspecifiek herbruikbare plastic verpakking is een kaaskrat. Een kaaskrat is in die mate ontwikkeld dat het een hygiënische bewaring, snellere rijping, maar ook een efficiëntere en veiligere stapeling mogelijk maakt. Als we een stapel kaaskratten nemen, kan het door het ontwikkelde systeem in eenmaal worden omgedraaid met behulp van een vorkheftruck, waardoor we een aanzienlijke tijdswinst creëren tijdens het productieproces. Een ander voorbeeld is een tray die ontwikkeld werd voor geautomatiseerde distributiecentra, waar veiligheid, optimale stapeling en intensief gebruik voorop staan. En dan kunnen we zeggen dat we die kunnen nestbaar maken en stapelbaar maken om een efficiënter transport mogelijk te maken. Om welke herbruikbare plastic verpakking het ook gaat, het is steeds de duurzaamheid die voorop staat.
Duurzaamheid staat heel hoog op de agenda van de consument. Daardoor is het onvermijdelijk dat het ook op de agenda van de industrie staat. Klapkratten en herbruikbare verpakkingen zorgen ervoor dat natuurlijke grondstoffen zoals hout vermeden worden, wat goed is voor eigenlijk het groene milieu. En we voorkomen eenwegverpakkingen, zodoende dat die niet terechtkomen in de oceaan. Klapkratten zijn duurzaam omwille van de herbruikbaarheid tot 250 maal. Het cradle-to-cradle-principe kan 100% gegarandeerd worden. Het vermindert CO2 door meer kratten op retourtransport te krijgen. En de kratten worden geproduceerd door eigen opgewekte energie. Vele sectoren maken gebruik van verpakkingen. Een mooi voorbeeld is de poolingsector. Een poolingbedrijf is een bedrijf wat kratten aanschaft en verhuurt aan de uiteindelijke gebruiker. Het voordeel voor de uiteindelijke gebruiker is dat er minder kapitaal voor hen nodig is en dat ze werken met een specialist. Leuk om te zien hoe het hele proces vanaf de ontwikkelingsfase van kratten en andere verpakkingen tot aan het hergebruik van die verpakkingen in zijn werk gaat.